En onze Gier zo ondertussen komen bij zitten. Dat Gier helemaal strak in pak. Zoals jij, hè. Ja, dat mag, met de strikken en alles. Ja, als het mag niet mag, dan gaan we het nooit mogen aandoen. Ja, en Celine ziet er ook fantastisch uit. Ik vind het zeer mooi. Ik vind dat jij bent echt mooi met dat rood. Dank je wel. Echt, dat is feestelijk, hè. Ja. Absoluut. En je hebt nog twee mensen meegebracht die er feestelijk zijn. Ja, Jeroen en Louise heb ik meegebracht vandaag, zoals vorige week. Ik zal beginnen met Louise. Mensen vragen heel vaak op een avondkleed, wat doe ik erop aan? Ik vind dat heel mooi met een sjaal. Het is heel mooi met een gewone lange jas. Maar ik vind het ook heel mooi met een bontmantel. Die van Louise is er voor het een van. Wat het mooie is van dat bontje, het is in degradé. Dus het is eigenlijk een kleurschakering in. Ja. Wat een mooie diepte geeft in de jas. Is van het Belgische NS. Ik vermeld dat heel graag als we Belgisch zijn. Ja, absoluut. Dan mogen we trots op zijn. Een beetje chauvinisme mag, hè? Dat mag inderdaad. Ja. Dit is Toscaans lamme, dus geen dier dat met uitsterven bedreigd is. Dus ja. Het is eigenlijk een beetje leder eigenlijk. Het kan wel. Ja. Het kan net, vind ik. Je moet jas maar eens uitdoen, Louise, want dan gaan we de jurk eens eventjes bespreken. Maar kijk. Ja, wow. Mooi, hè? Het is, ik vind dat een hele leuke print. Het is eigenlijk een beetje een jurk die terugkomt van de jaren 50, 60. Hè. Dus uitlopend, mooi taai geaccentueerd. En ik vind die bustierjurkje altijd heel mooi. Hè. Ik ook. Ik vind het altijd extra feestelijk als ze zo'n bustiertje. Dat geeft zo net zo. Iets mee. Ja, dat is ook zo. Hè. We hebben daar een leuk juweel op gedaan, omdat ik vind, dat mag het wel. Hè. Je hele bovenkant is... Zeker als je zo'n mooie hals hebt. Dat is inderdaad zo. Ja. En dan is eigenlijk wel, dat werkt heel mooi af. En dan mag het wel een juweel zijn dat echt aanwezig is. Ja. Hè, omdat daar hele schouders open zijn. En dan vind ik het wel mooi dat een juweel echt aanwezig is. Zeker weten. Dan laten we even naar Jeroen gaan. Jeroen hebben we in vloerlies gestoken. Vloerlies, dat is zo'n gladde vloer. Ja. Dat is eigenlijk een redelijk oude stof. Dat is eigenlijk de stof van deze zetels ook een beetje. Ja. Dat is dus een oude stof. Het is echt een leuke, feestelijke blazer. Ik heb dat natuurlijk weer met een wit hemd gedaan. Ik ben echt fan van een wit hemd voor feestelijke dagen. Dat steekt ook een beetje af, hè? Dat steekt inderdaad wat af. Maar we hebben daaraan wel een, zoals je weet, ik hou van die contrasten. We hebben daar een grijze jeans onder gestoken. Omdat ik vind, anders wordt het wel heel gekleed. En Jeroen is er zo net iets te jong voor, vind ik. Dus ik vind dat mag wel stoer zijn. Ja. We hebben dat ook afgewerkt met een sneaker trouwens. Het leuke van die sneaker is de materialen. Het zijn verschillende croco is het bij elkaar met leer. Croco-leer. Ja. Dat is natuurlijk in een sneaker? Ja, in een mannensneaker. Dat is natuurlijk geprint leer, hè. Dat is geen echte croco. Nee. Dat is geprint leer. En die witte zolen, dat had ik al eens gezegd, dat echt een tendens is, de witte zolen op de sneaker. Oké. Okay. Goed, dan gaan we zo meteen eens verder kijken naar de andere twee. Heb jij trouwens je feestkledij al voor de feesten? Ik heb ze al, absoluut. Maar ik heb nog de accessoires nodig, dus daar moet ik nog eens voor gaan shoppen. Ja, maar dat kan, hè. Daar heb je nog wel een beetje tijd absoluut, voor. Absoluut, dus, En welke kleur heb je gekozen? Ik heb eigenlijk, het is iets heel raar. Het lijkt op het eerste gezicht iets donkerblauw, maar het is zo met pailletjes, dus het heeft heel veel schakeringen en heel veel kleuren. Dat vind ik wel leuk. Dus je houdt wel van wat bling-bling? Ja, ik ben wel een beetje... Voor de bling-bling, absoluut. Ja, maar mag, hè. Ik vind, zeker altijd, met de feestdagen. Ja, vind ik ook, absoluut. En dat zijn de dagen dat we ons echt eens mooi kunnen opkleden. Ah, en dan absoluut. Vind ik het ook wel leuk, zelfs als mensen die thuis het nieuwjaar doordoen, vind ik het leuk dat we mensen toch wel zich mooi opkleden. Voilà, ik vind dat toch wel fijn. Dat geeft het zo altijd iets meer. Hè. Ja, vind ik ook. Ondertussen staan Jeroen en Louise klaar met de twee volgende outfits. Zoals je weet, ik hou van poedertinten. Ja. Dus Louise hebben we een kleedje gegeven in die poedertinten. Heel mooi afgewerkt, die bovenkant. Want ik weet niet of de camera dat kan zien. Het is een gaas, waardoor het lijkt alsof ze een bustierkleedje aan heeft. Ja. En toch geeft het de comfort van een gewoon kleedje. En dat is heel mooi afgezet met al die pareltjes. Wat ik ook wel heel leuk vind aan het jurkje, dat is dat bollen. Ja, ja. Dat is toch wel iets dat we deze winter heel vaak gezien hebben. Bij de jurken een beetje volume in de onderkant. Ik vind dat ook wel mooi, ja. Leuk, hè? En heel die pareltjes zijn. Ja, dat is echt mooi. Hè? En een handtas erbij? Ja, ik heb vorige week gezegd, liefst een kleiner handtasje. Dat is het mooiste bij avondkleding. Hè? Ja. En dan de schoenen. Ik vind als je een zwarte kous raakt, natuurlijk, dan is het mooiste met een zwarte pump. Hè. Ja, absoluut. Pumps doen het nog altijd goed. Ja, ik vind onder zo'n jurk moet je een pump dragen. Ja. En dan Jeroen nog even. Jeroen, we hebben die een lang jas gegeven. Ik vind over een pak... Dat kan wel, hè? Dat is mooi. Degene die Jeroen aan heeft, die is een beetje harig van structuur. Hij heeft trouwens ook een hele mooie binnenkant. Je moet dat maar eens eventjes laten zien, Jeroen. Dat is van het Engelse Paul Smith. Je weet, ik ben er ook wel echt een fan van. En je moet die jas dan maar eens uitdoen. Ik
Ik heb Jeroen een kostuum gegeven dat een volledige print is. Het is eigenlijk een geweven stof, eigenlijk een beetje een geometrische structuur. Ja. De camera zal heel erg moeten inzoomen, dat de kijkers het kunnen zien. Maar het is geen zwart, het is zwart met taupe met zwart. Ja. En dus een beetje stijl wat Gucci en Tom Ford zo brengt. Dus het is eigenlijk een hele mooie structuur in het pak. Ja. En een pak dat blijft altijd nog mooi voor een man. Hè? Ja. Zou ik Nico wel aandoen? Ja, absoluut. Absoluut. Ja. We zijn weer helemaal klaar voor de feesten. Hè? We zijn er helemaal klaar voor. Ja. Guy, dankjewel. Jeroen en Louise ook. Céline, ja. Veel plezier in je nieuwe huisje. Dankjewel. In januari. En jullie natuurlijk bedankt voor het kijken. Volgende week zitten we weer in onze vertrouwde studio en moeten we helaas dit prachtige Kasteel de Merode in Westerlo achterlaten. Maar we zijn er wel volgende week opnieuw. En dan hebben we een vooruitblik naar 2016, want je weet, Living Plus geeft je graag iets extra. Tot volgende week.